Het nieuwe cassavebedrijf Cassavas NV wil medio volgend jaar starten met het produceren van cassavemeel. Cassavas NV maakt deel uit van de bedrijvengroep Bickwill Group, waaronder ook de NV Meelmaatschappij De Molen valt. Directeur Julio Bicari zegt dat het idee achter het produceren van cassavemeel is ontstaan door een onderzoek die in de jaren 60 is gedaan in Europa om aardappelzetmeel te vervangen met cassavemeel. Tijdens die onderzoeken is gebleken dat als je de lokale sector, agrarische sector wil stimuleren, het een uitermate geschikt product is om tarwemeel te vervangen in brood. Tarwemeel groeit overigens maar op slechts enkele klimaatomstandigheden in de wereld om goed brood mee te kunnen produceren. Vandaar dat je hem ook maar gedeeltelijk kan vervangen met cassavemeel. Zo zijn die plannen in ontwikkeling gekomen en eigenlijk waren we in 2012 of 2013 al zover hiermee. Maar de omstandigheden hebben geleid dat het toch niet van start is gegaan. We verwachten dat het produceren van meel, een cassavemeel, werkelijk op gang komt. Ik denk, en gezien de situatie met COVID, dat de hele wereld weer op gang moet komen. Denk ik dat we toch wel 6 tot 9 maanden gaan moeten wachten. Het traject van financiering duurt minimaal 90 dagen. Dat is een uitgestippeld traject. Daarna heb je het traject van het orderen van een machinepark, het beginnen te telen van de cassave, het planten daarvan. En dan heb je een traject van 6 maanden daartussen ook nog. Dus ik denk eerste kwartaal, tweede kwartaal, juni, tweede kwartaal volgend jaar, als alles mee zit natuurlijk. Cassavas NV zal zich erop richten cassave in Suriname samen met landbouwers op een industriële manier te telen en daarna industrieel te verwerken tot cassavemeel. Hiermee wil het bedrijf een deel van tarwemeel, wat nu gebruikt wordt om brood te bakken, gaan vervangen met cassavemeel.